net zo'n stroom ligt een schone steen. Al die er wonen zijn zitten veen. Daar ligt er ieder naar afgelust. Hun enthousiasme is ongerust. Zutphen, o Zutphen, hier ben ik vertoven. Ik sta hier met Wolfram, een reiziger. Organisator van het Zutphenlied. Hoe is het zo ontstaan? Nou, er zijn meerdere redenen waarom ik dacht dat het nodig was. Dat is ten eerste dat ik met Café Chantant een maandelijks podium al een aantal contacten heb gehad. Muzikanten die bij mij terecht kwamen. Ja. En ik was altijd benieuwd wie er nog meer in de stad muziek maakt en wat er nog meer leeft. En op een gegeven moment was het ook zo dat een deelnemer van de Café Chantant een tekst geschreven heeft over Zutphen en zei van, kun je daar muziek op schrijven? Dus zo ontstond ineens een nieuw Zutphenlied. Uh-huh. En dat was natuurlijk de trigger voor ons te zeggen van, zijn er nog meer Zutphenliedjes? Of willen mensen nog een Zutphenliedje schrijven of nieuwe liedjes? Dus we hebben eigenlijk mensen dan op een gegeven moment uitgedaagd, kom op, ga schrijven, maak wat nieuws. En dat is gelukt. Dat de toekomst zich nog herhaald kan worden, maar misschien in een andere vorm. Café Chantant is regelmatig gaat door, één keer per maand. Maar we willen daar ook iets nog qua niveau en qua uitstraling naar buiten toe iets verbeteren. Nu is het nog tamelijk besloten, een tamelijk klein kringetje die het kent. We willen het groter maken. Eigenlijk willen we gewoon juist mensen met elkaar verbinden. Eigenlijk de hele bevolking erbij betrekken? Zoveel mogelijk. Ja. Mensen die geïnteresseerd zijn en die zich niet laten afschrikken door de verschillendheid en die niveauverschillen ook. Je hebt amateurs, je hebt professionals die optreden bij ons. En dat is soms verschillend qua kracht, maar iedereen mag er wezen bij ons. Ik krijg het er warm van, wacht even. Kijk, op de poster stond ook dat het ook met humor was. Nou, bij deze.
toeristen langs zij. Daar waren de stadsmuren eeuwig strijd tegen het zand van deze tijd. In het voetspoor van mijn vaders, denk dat ik hier blijf. Dit is mijn stad, hier aan het water. Nog een kwartier om terug te komen.